belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Onbekenden hebben afgelopen weekend hele grote vernielingen aangebracht in het Savaanhuis. Het Savaanhuis valt onder de SGR-groep en is een huis waarbij mensen met een beperking worden opgevangen. De Extra heeft vandaag foto's geplaatst van ernstige vernielingen. Er is onder meer een airco gestolen en nog wat meer losse spullen, maar de grootste drijfveer van de onbekenden lijkt toch om zoveel mogelijk spullen kapot te maken. Een trieste situatie. De situatie van onze Nationale Bibliotheek aan het Waaigat is desastreus. Beter kunnen zo min mogelijk mensen het gebouw betreden, aldus parlementariër Gilbert Duran. Hij verwijst naar verschillende rapporten die zijn verschenen, waarin onder meer wordt melding gemaakt van jarenlang gebrek aan onderhoud en overlast van termieten. Volgens hem moet er een oplossing worden gevonden, want op dit moment is het niet verstandig om mensen naar de bibliotheek te laten gaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een opmerkelijke situatie afgelopen zaterdag op de Dom Martina Boulevard. Dat de chauffeur met hoge snelheid tegen een andere auto was aangereden, sloeg een witte Mazda ter hoogte van het gemeenschappelijk hof van justitie over de kop. De chauffeur klom daarna uit de auto en rende weg. Toen de politie aankwam was de chauffeur nergens te bekennen. In de auto lagen geen documenten. Afgelopen zaterdag is het vaccinatieproject tegen COVID-19 voor kinderen tussen de 5 en de 11 jaar begonnen. Ook de komende 2 zaterdagen kunnen leerlingen van de verschillende scholen op Curaçao naar SDK gaan om een prik te krijgen. De overheid benadrukt dat het een vrijwillige keuze is of de kinderen er naartoe gaan. De prikken zijn gratis. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Friesland, dat momenteel voor kustwachttaken in het Caribisch gebied wordt ingezet, heeft zondagochtend een drugstransport onderschept ten zuiden van Curaçao. Daarbij is 224 kilo cocaïne in beslag genomen. Nadat een snelle smokkelboot werd ontdekt, volgde er een achtervolging. Daarbij werden waarschuwingsschoten afgevuurd. De smokkelaars gooiden daarna hun pakketten overboord en wisten te ontkomen. De drugs is uit de zee opgevist en in beslag genomen. Meer horeca bij de Sint-Anna-baai. Dat is een plan van minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper. Volgens hem is er op het gebied waar nu in Otrabanda verschillende kraampjes staan, ruimte voor horecagelegenheden. Het uitzicht is fantastisch en het is goed voor de ontwikkeling van het toerisme van Curaçao, aldus Cooper. De Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer heeft zondag opnieuw een titel in het dubbelspel veroverd. De Nederlander was samen met Marcelo Arevalo uit El Salvador de sterkste bij het ATP-toernooi in het Amerikaanse Delray Beach. Royer en zijn partner boekten daar hun tweede toernooizege in 1 week tijd. Vorige week zondag schreven ze ook het toernooi in Dallas op hun naam. Voor Royer betekende de ATP-titel in Delray Beach zijn 31ste in zijn carrière. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.